Ik in Friesland worden joer de slachtoffers betocht van de vleenramp met de MH Sontjen in Oekraïne. Op gewoon plakken hing je de vlaggen heel stok, liekers hier op de Oudehouw in Ljouwert. Vanmiddag is er onder de nationale betinking een onpaste uitsturing van Omroep Friesland Radio. Op basiskwallen de Stapstien in Kolmesweg worden kraanvogels teerd, voor elk die het omkwam is bij de vleenramp. Een squalle in Greens, dat een van de Frieske slachtoffers werken, wie maar deze actie begon. Intussen had het idee om 1000 kraanvogels te teren voor elk slachtoffer landelijk navolging kregen. Het is juist de dag van de mantelzorg. Als de zorgtaken na 1 januari van het Riek oerdroegen worden op de gemeenten, zal de rol van de mantelzorger volle grutter worden, vergeleken met de rol van professionele verzorgers. Naar Verzorggroep Noorderbreedte krijgen mantelzorgers meer te sissen hoe de zorg voor haar naasten. Het Noordelijk Filmfestival in Ljouwert had dit jaar weer aan 20.000 bezoekers lutsen. Dat is volle meer als verliezen hier en daarmee is de doelstelling helle. Een soort films wienen uitverkocht. De publieksprijs ging naar 2 films, Browser en Before Snowfall. Vannacht krappen we 6 graden. Er zit een matige wind uit het zuidwesten. Het blijft droog. Morgen draait de wind uit het zuidesten. Er is kans op zinnen en het wordt maximaal 12 graden.